Allereerst zijn dat de ontwikkelingen op de wal zelf, waar nu nog geparkeerd wordt. Daar heeft zich nu, en dat kan ik ook gewoon nu zeggen, dat er initiatiefnemer zich heeft gemeld om daar ook een versmarkt te gaan realiseren. Daar zijn we over in gesprek. Het is nog niet zo dat we daar al de contracten of zo over hebben getekend. Maar die gesprekken lopen nog. Maar er is gelukkig interesse om op de wal een versmarkt te realiseren. Hoe de overdekte markt er precies moet gaan uitzien is nog niet bekend. Daarnaast zijn er nog meer plannen voor het Ossencentrum. Zo wordt er onder meer gesproken over een verplaatsing van de bibliotheek naar de huidige gymzaal van het TBL. Er komen 4500 bezoekers per week in de bibliotheek. Dan haal je 4500 mensen naar je centrum. En tegelijkertijd is er ook nog winkelend publiek in het centrum die misschien ook wel weer van die nieuwe bibliotheek voor de toekomst gebruik zou kunnen maken. En daarnaast kan het onderwijs, het TBL, geweldige manier samenwerken vanuit onderwijs met die bibliotheek. En kan dan ook een mooie invulling zijn in het centrum. Ook wordt er sinds juni van dit jaar gesproken over een supermarkt op het terrein van het TBL. Als de winkel er komt, is de eigenaar van het gebouw waar de V&D in zit bereid de gevel van het pand te vernieuwen. Dat is absoluut helemaal geen chantage. Mij gaat het erom dat we de juiste plannen voor ons maken. Er ligt een samenwerkingsovereenkomst met Van Deurzen. Ik vind dat je die goed uit moet dienen. Op het moment dat je tot andere inzicht komt, dan maak je andere afspraken. Tot nu toe blijkt eruit dat we daarna een supermarkt kunnen realiseren. Daar gaan mensen naartoe met hun auto, parkeren daar een auto, gaan eventueel naar de supermarkt gaan, maar gaan van daaruit ook het centrum in. Wethouder Hoeksema vertrekt binnenkort. Dus wat gaat dat betekenen voor deze plannen? Mijn oproep aan het nieuwe college en aan de nieuwe raad is om er nu voor te kiezen of we op die doorgeslagen weg of die ingeslagen weg kunnen doorgaan en daar dan ook uiteindelijk de financiële middelen voor beschikbaar te stellen. En als je dan ziet dat dat zo ergens tussen de 10 en 15 miljoen euro moet gaan kosten, dan kunnen we dat niet morgen uitgeven, maar dan moet je dus geld voor opzij gaan leggen. En dat is iets volgens mij waar de nieuwe gemeenteraad van Os zou me voor moeten gaan. Het is de bedoeling dat de plannen binnen 2015 en 2019 worden uitgevoerd.